Traditiegetrouw is de Bangma-partij in Weidum de eerste keerswedstrijd voor de haatklasse Malje. Ze treffen het goed net, want een grutpad van de dijk komt de Rijn met bakken uit de hemel. Er binnen dan ook net een soort taskorrels naar Weidum tak aan. In de finale van de oordelingswedstrijd staat het parcours van Ljouwert met daarin Hans Wassenaar, Feiko Broersma en invaller Jouke Bosje. Tjenoer het parcours van Sint-Jabik, dat bestiert uit Bouke en Terke Triemstra en Reense Hiemstra. Het parcours van Ljouwert zet goed uiteen. Komt een spul voor, maar toch deze boppenslag van Hans Wassenaar. Sint-Jabik komt dan waarom, ont twee eersten gelijk. Maar daarna neemt Ljouwert het heft weer in handen en wordt het weer fjouwer om het twee eersten voor de Ljouters om de onviering van Oppenij Wassenaar. Even later wordt het dan toch zwaar liek. Wassenaar brengt deze bal boeten, betrog als Sint-Jabik waarom komt om het fjouwer eersten liek. En eerst letter slag het Wassenaar op een net om de bal in het perk te krijgen. Hij gaat boeten en dus komt Sint-Jabik voor het eerst op een vastsprong in de eerste 4 om een fjouwer. En in die eindfase zit het Ljouwert dan echt net mee. Want in het laatste eerst brengt Wassenaar deze bal in. Terke Triemstra had een antwoord erop. Maar bij het veromslaan tikt Wassenaar het baltje in het lietse blokje van de keertzoon. Hoe is het mogelijk, zoen je sissen? Maar het is wel de beslissing in de wedstrijd. Sint-Jabik wint daar toch met 4 om een fjouwer en zij is fjouwer van Ljouwert. Ik heb het nog nooit beleefd zelf, maar dit was wel heel bijzonder. Ja. De eerste bal, ik precies rug op me aan en het blokje zit ik rug van me. Hij staat het zien. Nou, dat beleef ik net weer, hoop ik. Ja, prachtig. Je kent het beter. Nee, 4 omlopen keert en het ging weer knap. Finale wat een matige start. Of tenminste, ja, goed van die oren mag ik zeggen, want we sloegen alles wat van Bouke. Maar daarna komen we in de partij en we winnen, ja, zo zijn we heel duidelijk lekker bezig. En we hebben er een mooie partij van maken volgens mij. En ja, hij voelde de goede kant uit. Het was wat een coinflipje deze partij. Het hier beide kanten wel wat uitkent. En dan zit er krijg wat van die lietse slagjes bij. Maar een keer een lietse keerts die 2 keer moet een trick tracken, dat wij die 2 keer verliezen. Ja, dat zijn van die momenten in de wedstrijd die maakt eigenlijk naar je overvallen. En dan win je de partij. En nu voelt de partij hun kant uit.